voor vanavond. Wat heb je in ieder geval nodig? Flesje drinken, even zo'n matje waar je op kunt gaan liggen en een beetje ruimte wederom. Want we gaan straks nog een beetje kikken opzij en wat kikken naar voren. Dus toch een beetje ruimte hebt. De warming-up heeft zometeen 4 oefeningen. Dus 1, 2, 3, 4 en dan pakken we ze nog een keer. De eerste, je voeten naast elkaar, hele kleine hopjes, om en om, armen omhoog. Ja, dat is 1. 2 is een 2 keer een jumping jack, kick, kick. 2 keer jumping jack, kick, kick. Dan gaan we door naar 3. Sprongetje zijwaarts, om en om met je voeten. En 4 is 3 keer springen op 1 been, squatje. 1, 2, 3, ander. 1, 2, 3. Ja? Makkie, toch? Mooi. Gaan we beginnen. Handen gaan zo omhoog, of in ieder geval eentje om en om. Je benen maken kleine hopjes. Klaar voor? Kom maar. Twee jumping jacks, kikken rechts, kikken links. Dan weet je een jumping jack. Go. Sprong met je zijwaarts. Squatje, 3 sprongs op andere been. En weer een squatje. Sprongetjes hoeven niet zo hoog. Kom je per ongeluk op 4 uit? Geen probleem, hè? Ja, die maken een klein sprongje, armen om en omhoog. 2 jumping jacks kicken. Die kick mag naar voren, maar je mag nog wel schuin. Dus kies wat je bijna bent. Kom maar, 2 keer been. Kicken. Je mag indraaien, hoeft niet. Ook lekker naar voren. Sprong zijwaarts. Squatje. Ongeveer 3, hè? Kom maar. Go.
was de warming up. Gaan we door. Iets heel gemeen voor vandaag. We eindigen met de cardio. Ja? Oké. Bovenlichaam. Ja, Tabata bij Milou is push-up. Sowieso zit hij erin. De eerste is een push-up. Ik doe op mijn knieën. Daarna mag je naar je tenen zetten. Bij het smal. En weer een push-up. Blijf je op je tenen. Is het gewoon een push-up. Bij het smal. En weer een push-up. Dat is één. Tweede push-up. We gaan in drie tellen zakken. Hebben we eerder gedaan. 1, 2, 3, op. Dus 1, 2, 3, op. Door naar die pike push-up. Oftewel, op de voorkant van je voeten hakken mogen los. En hoe dichter de afstand van je handen naar je voeten, hoe zwaarder die wordt. Indraaien. Vanaf hier gaat je voorhoofd richting de mat of richting de grond. Ja? Laatste oefening 4. Ongeveer 10 grote rondjes naar voren. Dan 10 kleintjes naar voren. 10 groot naar achter. 10 kleintjes. En dan ga je weer 10 groot voor. 10 klein voor. En dan naar achter. Ja? Dus we beginnen met het opdrukken. Eén keer push-up. Voeten wijd smal. Borst is boven je handen. Billen moeten mee naar beneden, hè? Denk erom. Kom maar. Push-up. 3 tellen zakken, 1 op. Klaar? Kom maar. Go. Dan gaan we naar die pike. Binnen moet je weer omhoog.
de voorkant van je voet. 3, 2, 1, break. De laatste. 10 groot naar voren, 10 klein. Dan 10 achteruit. En weer 10, hè? 2. Kom maar. Even weer een pauze. Oh, gaan we nu naar de benen. We gaan door naar de squat. Zometeen naar voeten. Maar op heupbreedte, de billen mooi naar achter. Je blijft eigenlijk laag en gaat alleen op je tenen staan en weer terug. Ja, meer is er niet van. Voorkom. Dit, hè. Hier gaat schommelen. Dus echt op je tenen en weer terug. Echt alleen dat. Dat is 1. 2. Sumo squatje. We hebben hem eerder gedaan. Laag. Je blijft een beetje laag. Kick. Sumo. Laag. Kick. 1 blokje. Andere kant gaan we later op. En dan krijgen we een lunge met een kick. Wederom weer die kick erin. Dus je stapt achteruit, omhoog, hop, naar voren. Je blijft op 1 been. Ja? Later wisselen we hem om. Voeten mooi heupbreedte. Blijf op de voorkant van je voeten en niet schommelen. Zak mooi naar beneden. 3, 2, 1, go. Blijf laag. Even een paar keer al vasthouden. En ga weer terug. Sumo squat. Voeten wijd. Zak zo in en kick er opzij, hè? 3, 2, 1. Kom maar, zak. Hop. Zak. Zakken. Andere kant. Zakken. Elke keer weer terug in die sumo, hè? Goed om naar buiten. Tenen iets naar buiten. Lunge met een kick. We blijven op één kant. Zet vast één voet achteruit. Zak recht naar de grond, hè? 2, 1, go! We gaan weer naar die squat naar je tenen. Hij wordt wat zwaarder. Denk aan het golven, hè? Niet doen. Tenen terug. Go. Even vast en los. Ha. Voet aan de grond en weer terug, hè? Sumo squat.
Kom altijd terug in die beide positie. Je tenen is naar buiten. Sumo one kick. Kijk de andere kant. Sumo. Kom. Leuntjes even. Hierna nog één. Leuntje andere kant, hè. Laatste ronde. Lunge. Achter en dan die kick naar voren. Balanceel, 1 mee. Laatste stukje. We gaan naar de core, buik en rug. Ja, even spieken wat ik allemaal bedacht heb, hoor. We beginnen in de plank. Op je handen en op je tenen. Vanaf hier, buikrug aanspannen, dus niet je billen omhoog of je billen laag. Probeer hem zo recht mogelijk te houden. Eén voet opzij en weer terug. Ander, terug. Ja? Dus niet gaan gooien overal mee. Vast, terug. Dat is één. Twee, blijven we in deze positie. Iets meer ruimte hebben. We kennen allemaal de mountain climb. Maar nu gaat je voet, sorry, onderdoor. Ja? Die is lastig. Dat is twee. Drie. Als we die al gaan, gaan we naar mijn favoriete plankpositie. Voilà, plank. Schouders boven je handen. Knieën net van de grond. Voetjes naar één kant. Terug. Ai. Lastig. Stapje opzij, hè. Kies hem voor jezelf. Nummertje 4. Lekker de standaard crunch. Belangrijk. Borstbeen omhoog. Ja. Mooi. Oeh. Lastig. Dus we gaan beginnen met die plank. Handen, voeten. Eén voet naar buiten en weer terug. En dan wisselen we om. Plank. Mag sprongetje.
deze. De buik. Draai je lekker op. Vingers naar voren, jongen. Bovenbeen omhoog. Go! Lastig? Mooi. Dan gaan we naar de eerste, naar die plank. 3, 2, 1, 2. Eén voet opzij. Wissel je. Denk aan je billen. Niet omhoog. Zakken. Oké, die maand blijft aan onderaan. Vandaag. Yes? Oh, doe ik ze volgende keer wel mee. De eerste die we gaan doen, je begint een beetje opzij. Want we gaan kicken, je zet hem neer en je springt weg. Kick, zet neer, spring weg. Kick, terug en neem er ook weg. Dus 1, 2 en gelijk weg. Dus 3 keer, 1 been. 1, 2 en 3. Ja? Dat is 1. Oefening 2. Knie op. De derde hou je even vast. Dus het is daar 1, 2 vast. 1, 2 vast. Die variant. Oh ja. Twee sprongetjes. Voet op de heupbreed. 1, 2, hop. Hand gaat schuin naar de grond. Wordt die te lastig, te zwaar, richting je knie. Belangrijk, billen naar achter. Dus echt een beetje in die squatpositie zakken. Niet meer een bolle rug. De laatste oefening 4. Jumping jack. Hoog. Echt zo'n verschil, hè? Klaar voor jumping jack. Handen tot ongeveer oorhoogte. Schiet eens een keer boven of laag, maar je hebt hem ongeveer oorhoogte en die andere is bovenin. Check. Mooi. Laatste blokje. Muziek eentje halen. Begin niet aan de zijkant. Kijk, zet neer opzij, hè. Zo.
responding and was slow, but ready to bounce. But then he's nervous, no mistakes. He was calm and ready to drop bombs. Heading to sound, they're getting really broke down. The head crowd goes to laugh. He opens his mouth, and the words won't come back. He's choking him out. Everybody's choking now. The cuts run out. Time's up, party, slap. Hello. Neo, dead the fast. 3, 2, 1, go. Als het goed is, hou vast, hè. Stel vast. En dan. Ha, die twee sprongetjes, kleine sprongetjes, diep zakken door je benen. Voeten achter de heupbreedte. Ha. Dan gaan we naar 1. Kick, zet neer, opzij. Die hebben we lekker te grazen gehad vandaag. Oké, zijn we rustig terug. Wissel om. Oké, zijn we rustig terug. Val je vingers even in elkaar draaien met je polsen. Beide kanten op, naar voren en naar achter. Vanaf daar druk ze hem omhoog. Laat je één hand zakken, andere hand strek je door. Niet met een bolle rug, hè, wel mooi recht. Krijg je een beetje spanning aan de zijkant. Oké, wissel om. Andere kant op. Dat
Rustig terug. Oeh, de raar met je schouders. Was het weer voor vanavond? Ik hoop dat je lekker aan het zweten bent geweest. Hou de app en de site en Facebook allemaal in de gaten. Er gaat namelijk hier en daar wat veranderen in het rooster. Dus kijk even goed wanneer welke lessen er allemaal zijn. Tot de volgende keer.